Wat ik dus niet begrijp, hè? Klepria, dat die vluchtelingen die blijven maar hierheen komen. Dan denk ik echt, heb je dan oogslippers op? Kijken die mensen geen internet? Wat bedoel je, Freddy? Dat die gasten, die gelukszoekers, die moeten toch weten dat hier niks te halen valt? Ik bedoel, kijk naar mij, ik ben hier notabene geboren en gebogen. Zie ik er gelukkig uit? Ik dacht het niet. Nee, Fred, dat komt omdat jij gewend bent aan geluk. Maar voor die mensen is dit hier een paradijs. Een paradijs? Ik vind het nogal een opgeblazen begrip, hoor. En dan bedoel ik de fundamentele toeristische versie. Ik heb het nu over die vluchtelingen. Ja? Dat zijn vaak heel slecht ingelichte types, hoor. Ja, wat wou je dan, Fred? Dat ze daar blijven. Dat wil ik. Ja? En niks tegen die mensen. Echt niet, hoor. Maar ik zeg altijd, waar je ook in gelooft, een kameel heeft twee bulten. Dat je überhaupt met 100 man op een rubberboot voor 8 personen gaat zitten, dan is het toch een schrootje, ben je los. Ja, nee, Fred, dat kun jij je niet voorstellen, omdat jij geen doodsangst kent. Nou, elke ochtend als ik wakker word, schrik ik me een rolberoute als ik mijn ogen open doe. Fred, au. Mits. Dan heb ik het niet eens over de geur, hè. Nou ja, ik moet toch gelukkig zijn omdat ik hier geboren ben, maar ik zou me wat graag ruilen, hoor, met zo'n kalifist. Mag hij hier en komen, mag hij Ria hebben. Moet je eens kijken hoe snel die weg is. Wat zegt hij allemaal? Dat je de sunshine of my life bent. Dat is lief, Freddy. Ach, kijk, nou, dat moet ik Ria wel nageven. Die hoeft geen hoofddoekje om te weten wat de plek is. Fred! Wat, mens? Het halen ze op met dat gemep, dat was toch een geintje? Als wij, stel dat het omgedraaid zou zijn, hè, en wij moeten vluchten daar naartoe, dan is zij binnen 10 minuten gestenigd met de grote bek. Wat wil je daar nou weer mee zeggen? Dat je wel wat dankbaarder mag zijn, ja? Dat wij mannen dat allemaal hebben geregeld, dat jullie zoveel vrijheid hebben. Nou, super bedankt, hè, Fred? Maar dan mag jij ook wel eens wat empathischer zijn. Empathischer? Ik ben de belichaming van empathischer. Ik ben de vlees geworden empathischer. Empathischer is toch dat je heel veel woede en agressie hebt, toch? Ja.